Anne van der Kolk, wordt jullie onrecht aangedaan vandaag? Ja, wordt je onrecht aangedaan? Je weet niet hoe het zou zijn geweest als het andersom was geweest. En tuurlijk, het is een beetje zuur dat die 3-2 zo valt. Maar ja, aan de andere kant moet je misschien ook naar jezelf kijken en zelf de kansen afmaken die je krijgt. Dan was deze situatie waarschijnlijk helemaal niet beslissend geweest. En nu is die wel en dat voelt vooral zuur. En dat voelt ook wel eens een klein beetje onrecht. Maar ik vind het altijd een beetje moeilijk om te zeggen. Maar je moet altijd voorzichtig in zijn als het andersom was geweest. Hoe had je zelf gereageerd? Ik denk dat jullie zelf ook door hadden gevoetbald. Nou ja, dat zou maar zo kunnen inderdaad. En in dat opzicht moet je misschien zeggen van ja, dan is het niet onterecht dat zij ook doorgaan. En dan is het een terechte goal die valt. Het is een vervelende nederlaag, want ik denk dat jullie recht hebben op meer. In ieder geval op een punt voor vandaag. Ja dat gevoel had ik ook. We komen twee keer achter. De eerste keer uit een corner van hun. Waarbij het is mijn man die binnenkopt. Ik word geblokt of iets dergelijks. Ik val in ieder geval. En dan kopt hij hem binnen. Dan kom je, dat is eigenlijk in een situatie waarin je volgens mij zelf de beter voetballende ploeg bent. En eigenlijk misschien eerder een doelpunt van onze kant verwacht. Raak niet in paniek, voetballen door. Maak je dan terecht de 1-1. En dan uit een corner van ons, notabene, maken zij de 2-1. Ook daarna tonen we wel weer veerkracht door die 2-2 binnen te schieten. Ja, en in de tweede helft, ja, dan weet je, zo'n wedstrijd gaat op en neer golven op een gegeven moment. En dan normaal gesproken zijn een van die kansen zijn wel aan ons besteed. In ieder geval, dit is wel het spelletje wat ons ligt, zeg maar, op deze manier. Maar dat was vandaag niet het geval. En dan valt hij aan de andere kant. En dan stel je nog alles in het werk om die gelijkmaker te maken aan het eind. Maar dat lukt dan net niet. En dat is jammer. Ga je toch met een waardeloos gevoel eigenlijk de winterstop in, hè? Nou ja, je gaat met een gevoel de winterstop in. Dat in de eerste seizoenshelft er gewoon te veel punten hebben laten liggen. En te veel beslissende momenten niet hebt thuisgegeven. Aan de andere kant kan je ook zeggen van we hebben een eerste seizoenshelft gehad waarin we in elke wedstrijd kansen gehad hebben. Misschien zijn er twee wedstrijden geweest waarin we kansloos waren. Maar in alle andere wedstrijden hebben we kansen gekregen. En dat moet je ook. Je moet verder. Dus daar moet je moed uitputten. En dat moet in de tweede, na de winterstop moet dat anders. En dan moeten we echt de punten binnen gaan slepen. Het was een moeilijke week voor jullie. Het was een roerige week voor ons, inderdaad. Ja, hoe heb jij dat beleefd als aanvoerder? Eerst moet ik wel zeggen dat ik ben nu de aanvoerder op het veld. Martijn Jans is natuurlijk nog steeds onze eerste aanvoerder. Hoe heb ik dat beleefd? Gemengde gevoelens. Wij hebben een hele goede band met de hoofdtrainer. Wij als spelersgroep zijn erg tevreden over de manier hoe we werken samen. De beslissing dat hij aan het eind van het seizoen weg moet. Dat is inderdaad een gemengd gevoel. Want juist door wat ik zeg. Wat krenkt jullie? Dat jullie niet in de beslissing gekend zijn? Of dat jullie pas achteraf gekend zijn? Nou, ik wil niet te veel uitweiden over de hele situatie, want ik denk dat voor de club niet goed is. Wat ik wel erover wil zeggen is dat wij gewoon een hele goede band hebben met deze technische staf. En wij zullen ook, in de tweede seizoen zelf zal dat niet veranderen. Die band zal niet veranderen voor ons. Dus wij gaan er alles aan doen om nog zoveel mogelijk punten te halen. En dat gaan wij doen met deze trainer. En wat er allemaal nog gaat gebeuren, dat weet ik niet. Dat wachten we gewoon rustig af. Jullie hebben een gesprek met het bestuur gehad. Wat was dat voor gesprek? Dat is een gesprek waarin een aantal dingen worden aangegeven. Maar is dat een gesprek waarin met het vuist op tafel wordt geslagen? Of waarin wordt gezegd, nou, wij denken er zo over en weet dit vooral? Nou ja, de inhoud van het gesprek is niet netjes om daarover uit te wijden. Dus daar doe ik verder niet zoveel uitspraken over. Zien jullie het zitten in de trainer? Wij zien het, ja, en dat heb ik net gezegd. Wij hebben het volste vertrouwen in onze trainer. En in de hele technische staf. Niet alleen de trainer, want ook met assistenten Luc en met Gert hebben we gewoon een hele goede band.
Dat levert dan toch een moeilijke situatie op voor de rest van het seizoen. Als het bestuur zegt van de trainers gaan weg en jullie willen eigenlijk gewoon verder. Nou ja, we gaan zien wat er gaat komen. En wij kunnen de situatie zoals die nu is op dit moment niet veranderen. En wij hopen dat de rustperiode die nu gaat aanbreken, dat die ook echt een rustperiode is in die zin. En dan gaan we in de eerste weken na de rustperiode gaan we gewoon weer kijken wat gaan we doen. Gaan jullie in of na die rustperiode nog met het bestuur praten als spelersgroep? Dat is denk ik van ons als spelers, maar wij gaan daar zelf over in gesprek. En wat er allemaal uitkomt, dat is denk ik niet aan jullie om dat te weten. Moeten binnen de kamers erbij. Ja, dat snap ik, maar je kunt zeggen van ja, we gaan nog met elkaar in gesprek of niet? Nou ja, de gesprekken worden er altijd gevoerd. Dus dat verandert niet aan de situatie, denk ik.